Hallo en leuk dat je kijkt naar de tweede aflevering van de Making of Untamed. Als eerste heel erg bedankt voor al jullie te gekke reacties op de eerste aflevering. En we hopen dat jullie deze net zo cool gaan vinden. In deze aflevering gaan we namelijk in gesprek met Rocky Mountain Construction, oftewel RMC. En RMC is het Amerikaanse bedrijf die gespecialiseerd zijn in hybrid coasters zoals Untamed. En onze directeur, Marcia van Til, die kan jullie nog meer vertellen over RMC. Want zij is bij ze op bezoek geweest in Amerika. Gasten hebben aangegeven dat ze de Robin Hood heel gaaf vinden, maar een beetje bumpy. Dus we vonden dat de reden om eens te kijken van wat kunnen we met de Robin Hood in de toekomst doen. En toen hebben we een keer in een park in Amerika een hybrid coaster gedaan. En dat was zo gaaf. We zijn gaan zoeken wie is daar verantwoordelijk voor en zo kwamen we bij RMC terecht. Dus we zijn op bezoek gegaan en we hadden geen idee wat we konden verwachten. Maar ze hebben werkelijk een werkplaats, een fabriek waar je van de vloer kan eten. Het is een familiebedrijf, ze zijn enorm betrokken en we merkten aan elkaar, aan de gesprekken die we met elkaar voerden, dat het een match was. Dus niet alleen qua achtbaan en qua product, maar het type bedrijf en de directheid en de betrouwbaarheid is gewoon heel goed. Ja, we horen nu de hele tijd hybrid coaster en wat daar nou allemaal zo speciaal aan is. Maar ik kan me heel goed voorstellen dat niet iedereen weet wat een hybrid coaster nou eigenlijk inhoudt. En daarom ben ik nu onderweg naar Justin van RMC die ons daar alles over kan vertellen. En misschien krijg ik nog wel een paar details bij hem los over Untamed. My name is Justin Whiteman and I am site supervisor for Rocky Mountain Construction. And we are currently rebuilding Untamed. This is my first time in the Netherlands, so we've never seen the park. Just on the internet, and we came actually when the park was open. We walked around the park and watched Robin Hood run. And you're going to make it a lot better now. A lot better, definitely. Right now, I believe we are a little bit ahead of schedule on our demolition, so things have been going very well. It's going to be a hybrid coaster. Can you tell us what is a hybrid coaster? A hybrid coaster is a steel track on a wooden structure. So probably the best feature is we're able to go steeper and of course faster. So it's best of both worlds actually. Exactly. We don't have to tear the whole thing down, but just some of it. Is it possible to go upside down with a wooden roller coaster or a hybrid coaster now? Absolutely. Are we going to? We will be going upside down. Yes. Now you told us you can go a lot faster with a hybrid coaster, but how fast is Untamed going to run? 92 kilometers per hour. Wow. So now we know the speed. Do you know the length of the track? The length of the track will be 1,085 meters. What's your main focus at this moment? At this moment, we're currently bringing the track from the station to the lift, which is called a pre-lift, and it's a 45-degree outside banking corner, so It's gonna be awesome, right? very interesting. We're excited. Ja, Marcia doet zo'n project natuurlijk niet in de eentje. Zoals je op de achtergrond misschien wel kan horen of kan zien, zijn er heel veel mensen in de weer om zo'n project te realiseren. En om dat allemaal soepel te laten verlopen, hebben wij projectmanager Wiebe Damstra en hij kan jullie nog veel meer vertellen over de achtergrond en de bouw van Untamed. Ja, wat houdt mijn functie in? Het organiseren van het hele traject, van aankoop van achtbaan en het opbouwen van de hele attractie. Ik kan me voorstellen dat je niet bij elke schroef en elke plank en elk spijkertje betrokken bent. Wat zijn voor jou nou echt de hoogtepunten die je meemaakt tijdens zo'n project? En in eerste instantie het bouwen van de fundaties. Dat is natuurlijk heel belangrijk en ook erg spannend vanwege weersomstandigheden. Op een bepaald moment de eerste baandelen plaatsen. En dan straks ook het sluiten van de baan, het laatste stuk natuurlijk. En het starten van de trein de eerste keer. Dat zijn de leukste dingen. De omgeving, is dat nog iets waar rekening mee gehouden moet worden? Je hoort natuurlijk heel vaak de polder, zachte ondergrond, de klei. Is dat nog iets waar je tegenaan loopt? Je moet altijd rekening houden met omstandigheden. Er worden eerst sonderingen gedaan, er wordt onderzocht wat de status is van de ondergrond. En op basis daarvan worden de fundaties ontworpen. We gaan dus de track helemaal vervangen. Er worden kolommen verwijderd, kolommen geplaatst. Komt er ook een nieuwe trein op de baan? Er komt helemaal een nieuwe trein op de baan, ja. Uiteindelijk kom je dan uit bij RMC die deze ride moeten gaan bouwen. En dan? Wat gebeurt er dan? Een contract sluiten met de fabrikant. En daarna krijg je gegevens van de fabrikant op basis waarvan je ontwerp kan maken. Je kunt kijken van hoe ga ik de attractie aankleden, hoe ga ik mijn fundaties ontwerpen. Ja, op basis die informatie moet je hebben en dan kun je de volgende stappen maken. Is het dan ook zo dat Walibi zelf input geeft over van we willen bijvoorbeeld dit element erin, we willen dat die zo hoog wordt? Of is dat RMC die zegt van dit is wat we kunnen maken en dit zou je moeten kopen? Of nee, dat is een goed punt. Het is een heel proces geweest. Waar we heen en terug steeds zijn gegaan met tips van dit zouden wij graag willen. Heeft Rocky Mountain gekeken van wat kunnen we binnen een bepaald budget.
En dat is een heel proces geweest heen en terug. Dat we een unieke baan hebben met zoveel mogelijk verschillende elementen erin. Dus je moet constant wikken en wegen tussen welke keuzes maken om het binnen het budget te passen. Is het haalbaar in tijd? En waar blijf je dan mee over? Is het wel iets waar je als gast van zegt, nou, dit is gewoon uniek. Ik doe het niet voor mezelf. Ik vind het zelf ook wel heel stoer, zo'n achtbaan. Maar uiteindelijk doe je het voor alle gasten die komen en die je graag wil ontvangen in de toekomst. Alle ontwikkelingen waar ik verantwoordelijk voor ben, hou ik me persoonlijk bezig met van, gaan wij meer leveren dan een gast verwacht? Gaan wij de verwachtingen overtreffen? Gaan we dat doen met Untamed? Absoluut, zeker weten. Nu weten we dus de hoogte, de lengte, de snelheid en het eerste stukje baanverloop van Untamed. We weten dus nu al een klein beetje wat jij als gast dadelijk allemaal mee gaat maken in deze te gekke ride. Maar wil je nou nog veel meer weten? Wil je op de hoogte blijven? Abonneer je dan op ons YouTube kanaal, laat even een like achter en druk ook op het belletje, zodat jij als eerste op de hoogte bent van nieuwe updates. In de volgende aflevering duiken wij wat dieper in de techniek achter Untamed. Voor nu, bedankt voor het kijken, fijne feestdagen en hoi hoi!